excuses, mijn telefoon hing. En het was de man die verf kwam leveren. Het was een beetje eerder dan ik dacht, want ik heb die gisteren pas online besteld. En hij zei dat er niemand opendeed, vandaar dus. Ik ga nu gewoon verder. Ik zei dus, in Athene een radicale democratie, wat betekent dat eigenlijk iedere burger zijn mening mag vertegenwoordigen. Niet alleen dat, het is niet zo dat ze alleen mogen commentaar geven op de voorstellen. Alle burgers mogen ook wetsvoorstellen indienen. Dus eigenlijk, ik kan niet zeggen dat iedereen werkelijk even gelijk is voor de wet. Dat zijn ze op papier natuurlijk wel, maar bon. Hè. Daarom is die retoriek zo belangrijk natuurlijk, omdat als je een voorstel hebt en je wil graag dat mensen denken, dat lijkt mij een bijzonder goed idee, is het ook belangrijk dat u dat goed kan verwoorden. Et voilà het belang van de retoriek. Dat is ook de reden waarom pas in de 5e eeuw voor Christus de eerste echte handleidingen voor retoriek verschijnen. Dat is ook in Athene, er zijn er nog andere ook natuurlijk. Hè. Maar eigenlijk pas dan ontwikkelt zich dat tot een volledig systeem met regels op vlak van bijvoorbeeld de opbouw, hoe je moet argumenteren, welke taal en stijl je best gebruikt enzovoort. Ongeveer tegelijkertijd krijg je ook zoiets als de sofisten, een naam die u helemaal niet meer onbekend mag zijn ondertussen. Een soort rondreizende leraars in de welsprekendheid. Lucianus in het 4e was er zo een in oorsprong. Een aantal van de redenvoeringen die wij nog van hem over hebben zijn van dat type. Natuurlijk leefde hij veel later. Hè. Zij wilden hun publiek trainen in, of niet hun publiek, hun leerlingen, want zij deden dat natuurlijk aan betaling, wat meteen ook een van de grootste tegenargumenten tegen de sofisten was, leerden hen op een, gewoon technieken aan om je mening zo overtuigend mogelijk te kunnen brengen. Daarmee samenhangend, je ziet hier staan de nouveau riche, de nieuwe rijken in verschillende periodes in de geschiedenis zijn er zo geweest. Oorspronkelijk was alles van Athene in handen van grootgrondbezitters, ook een systeempje dat die zou moeten herkennen. Maar steeds meer mensen, en dan hebben we het natuurlijk over handel. Er is een bloeiende economie tussen Athene en een heleboel andere dingen. Door het ontstaan van de kolonies zijn een aantal stadstaten zeer machtig en rijk kunnen worden. Athene was daar één van. Die nieuwe rijken krijgen ook meer invloed. Ook voor hen is dat zeer belangrijk natuurlijk. Eigenlijk is het voor iedereen belangrijk. Hoe beter je kan spreken, hoe groter de kans is dat je wat macht kan vergaren. Dat is ook de dag van vandaag eigenlijk nog steeds zo. Ik heb voor u een filmpje van een der meest begenadigde sprekers van deze tijd. Dat is eigenlijk een mopje. Maar ik vind het wel een zeer, zeer interessant filmpje. Ik zal er al bij zeggen, het Engelse woord bedlam is iets à la een zottekot. Het is hier een zottekot in die zin. But isn't it un-American and wrong to discriminate against people based on their religion? But Jimmy, the problem, I'm for it. But look, we have people coming into our country that are looking to do tremendous harm. You look at Paris, look at what happened in Paris. I mean, these people, they did not come from Sweden, okay? Look at what happened in Paris. Look at what happened last week in California with 14 people dead, other people going to die. They're so badly injured. I mean, we have a real problem. There's a tremendous hatred out there. And what I want to do is find out you can't solve a problem until you find out what's the root cause. And I want to find out what is the problem, what's going on. And it's temporary. I've had so many people call me and say thank you. Now, if you remember, when I did that a week ago, it was like bedlam. All of a sudden, and you watch last night and you see people talking, they're saying, well, Trump has a point. We have to get down to the problem. The people that are friends of mine that called, they said, Donald, you've done us a tremendous service because we do have a problem
and we have to find out. Those may have been crank calls. Those may have been crank calls. One of the things I find fascinating about Donald Trump is the way he uses language differently than other candidates for political office, especially President of the United States. Whereas his opponents and the political class in general seem hyper-aware that their words will be picked apart and used against them, Trump willfully disregards this fact. As a lifelong salesman, he has a huckster's knack for selling a feeling, even if the ideas and facts that underscore it are spurious, racist, or just plain incomprehensible. So I thought it would be illuminating to look at a Trump answer to a simple question. In this case, Jimmy Kimmel asking Trump whether or not it's wrong to discriminate against people based on their religion, referring to Trump's proposal to temporarily ban all Muslims from entering the United States. This 220-word, exactly 1-minute answer displays, I think, a range of the things that Trump uses all the time in his speech. The first thing to note is how simple this language is. Of the 220 words, 172, or 78%, are only one syllable, and often they come in a rhythmic series like a volley of jabs ending with one of his buzzwords. We have to get down to the problem. 39 words, or 17%, are 2 syllables long. Only 4 words have 3 syllables, 3 of which are the word tremendous, tremendous, tremendous. And just 2 words are 4 syllables long. California, which he's forced to use because it has less syllables than San Bernardino, and temporary, which he swallows. And it's temporary. I've had so many people. This breakdown fits with the study done by the Boston Globe that put all 2016 presidential candidates' announcement speeches through the Flesch-Kincaid readability test to determine their respective grade level rankings. Donald Trump's speech came out at a 4th grade reading level. Now, for reference, Ben Carson came out at 6th grade. Hillary Clinton and Jeb Bush were speaking at an 8th grade reading level. And Bernie Sanders was way up in high school, a sophomore to be exact. Now, this isn't only down to word or syllable choice. It's about sentence construction, too. Trump favors simple sentences like, we have a real problem. There's a tremendous hatred out there. Rarely does he use complex sentences or independent clauses. He also favors the second person a lot of the time, addressing listeners directly with commands. Look at Paris. Look at what happened in Paris. Look at what happened in Paris. Look at what happened last week in California. Or implicating us in what he's saying as if we've already agreed. And you watch last night and you see people talking. He's really good at this, at framing negative response as an overreaction that was subsequently realized as such. If you remember, when I did that a week ago, it was like bedlam. All of a sudden, and you watch last night and you see people talking, they're saying, well, Trump has a point. We have to get down to the problem. Maybe the most important technique Trump utilizes, and he does this more than anyone I've ever heard, is ending his sentences with strong, punchy words. A lot of times he'll rearrange the beginning of a sentence awkwardly so that he can end strong. For example, here, it would probably be more natural to say, you can't solve a problem until you find out what the root cause is. But he brings the is forward to end on root cause. He does the same here. And it looks like that's what he was about to do at the end before Kimmel cuts him off. These final words are crucial for Trump. They're pointed and taken together sketch the theme of the entire answer. Arm, dead, died, badly injured, problem, root cause, thank you, bedlam, point, problem, service, problem. In some sense, it's these words that audiences remember, especially when the rest of his speech is incoherent. Like the best salesman, Trump keeps it simple. He repeats a lot. We have a real problem. What is the problem? We do have a problem. We have to get down to the problem. And he uses his favorite words over and over. Tremendous, tremendous, tremendous service. And he always seems to have friends who are part of the group that he's currently insulting, calling him up and thanking him for the privilege. Many of them called me and they said, you know, Donald, you're right. We have a problem. I mean, look, there is a problem. Donald Trump knows when to sound incredulous or forceful. He has good comedic instinct. You could even call him witty. But you can't call him smart or well-informed. The best salesman could sell you a TV without knowing anything about it, because the TV isn't what matters. What matters is you. And if you are an American citizen who, for years, has listened to politicians sound sophisticated while accomplishing nothing, you might just be primed for something that is everything they are not. But the next time you feel like Donald Trump has a point,
do yourself a favor and look at his words. Hey everybody, thanks for watching. I want to point you in the direction of my... Nu, jullie weten dat ik geen fan ben van Trump. Trui, ik weet het. Ik mag eigenlijk geen politieke uitspraken doen in de les. Maar ik ben gewoon geen fan van Trump en zijn manier van doen. Bij deze, ik zeg niks over Belgische of Vlaamse politiek daarmee. Wat ik nogal verontrustend vind aan dat filmpje, het is een hele mooie analyse van de manier waarop hij spreekt, is dat ik eigenlijk er altijd van uitging dat Trump een onnozelaar is. Niet dat dat bij deze veranderd is. Maar vooral dat hij niet weet wat hij zegt en hoe hij het zegt. Uit dit filmpje blijkt zeer duidelijk dat hij bijzonder goed weet hoe hij praat en hoe hij het verwoordt. Ik zeg niet dat hij dat helemaal op voorhand uitschrijft, wat hij daar vertelt. Maar de manier waarop hij dingen formuleert is wel degelijk doordacht. Ook al lijkt het helemaal niet zo te zijn. In politiek is kunnen spreken belangrijk. Dat is niet het enige waarin dat van belang is. Het andere waarin dat van belang is ook in de rechtspraak. Nu, aan de politiek in Athene aan de ene kant, iedere man heeft dus recht van spreken. Vrije Atheense burger plus 30. In de rechtspraak werkt het systeem ook anders en daarmee bedoel ik anders dan bij ons. Het is namelijk zo dat je voor de rechtbank steeds zelf moet aanklagen, maar ook zelf moet verdedigen. Met andere woorden, het beroep advocaat bestaat niet. Ook dan is het van groot belang dat jij je standpunt goed kan voorstellen, zodat de jury, die uit meer mensen bestond dan nu, overtuigd is van jouw standpunt. Het gaat eigenlijk nog verder dan dat. Er zijn eigenlijk geen vaste wetten voor alles, een beetje zoals wij hebben. Er zijn geen vaste procedures, er zijn geen vaste strafmaten. En hoewel ze wel rekening kunnen houden met andere zaken, is eigenlijk iedere jury volledig autonoom om te beslissen wat zij willen. Dus het gewicht aan jouw speech is eigenlijk nog belangrijker. Daar komt nog bij dat gewoon werd afgesproken. Je kan niet, als je zo van die zaken ziet op tv en series en zo, of films, dan word je de hele tijd onderbroken door de tegenpartij en zo. Ook dat gebeurt niet. Je krijgt een vaste tijd waarin jij zonder onderbrekingen van de tegenpartij jouw punt moet kunnen maken. En die is eerder beperkt. Betekent dat je niet geholpen kon worden en als je dus niet begiftigd was met het talent voor het verwoorden van je mening, dat hij dan reddeloos verloren was en sowieso je pleidooi ging verliezen? Nee, eigenlijk niet. Om dat soort mensen die daar zelf niet goed in zijn bij te staan, zijn een aantal mensen die daar wel goed in waren. Ja, die hebben natuurlijk geld geroken. En al dus ontstaat het beroep van logograaf. Je herkent daar natuurlijk logos in, woord, maar ook verhaal en grafijn schrijven. Dat zijn eigenlijk mensen die een redevoering voor jou op maat schrijven. Je kunt ook gewoon gaan voor advies natuurlijk. Maar heel vaak schreven zij één op maat. En ja, van de allerbeste logografen zijn exemplaren bewaard. En daar zitten wel mooie pareltjes tussen. Want er zijn natuurlijk een heleboel dingen waar je rekening mee moet houden. Niet alleen overtuigend zijn, maar je moet er ook altijd voor zorgen, als je een speech schrijft voor iemand, dat het een speech is die qua stijl, woordenschat enzovoort past bij de persoon die ze uitspreekt. By the way, even geheel terzijde, dat is meestal ook de manier waarop leerlingen betrapt worden op plagiaat in oefeningen, verhandelingen en dergelijke meer. Als daar een prachtzin uitrolt, terwijl je anders geen zin kunt schrijven van 10 woorden zonder spel of denkfouten, dan weten wij dat iets los is. Waarmee ik niet zeg dat iemand van jullie dat doet, maar bon. Een logograaf is dus een soort van professionele speechschrijver. En dan komen we aan wat we dan de paradox noemen. Eigenlijk, omdat het de bedoeling was dat je steeds zelf je mening verwoordde, zowel in de politiek als in het rechtssysteem,
keurden mensen dat eigenlijk af dat anderen speechen voor jou schreven, want dan was het minder jouw woorden. Aan de andere kant was er ook echt een publiek voor die hield van mooi geschreven speeches. Dus het gebeurde absoluut dat er neergeschreven versies van speeches rondgingen. Natuurlijk niet voor de speech werd uitgeschreven, maar dan nadien. Hè. Daar was echt een publiek voor dat daarin geïnteresseerd was. Tot daar de allereerste inleiding in 2 stukjes wel op de retoriek.